Vandaag lopen Rick en ik de route historisch Stein-Elslo. Bleek ons leuk, 9 kilometer. En hij is ook eigenlijk wel leuk, toch? Ja, superleuk. Het leuke eraan is dat je zowel door Stein als door Elslo loopt. En beide plekjes hebben gewoon een rijke historie. Dus heb je bijvoorbeeld de ruïne in Stein, het kasteel in Elslo. Ja, en wij hebben gratis geparkeerd bij De Fontein, de bierbrouwerij. We hebben een vraag van de week. Weet iemand wat dit is? Rick denkt een schuilkelder en ik denk een minibootje. Een minibootje. Ja, wat denken jullie? Het kasteel van Elslo is een restant van een niet meer bestaand 17e eeuws landhuis. En waar we nu doorheen lopen is een in de 19e eeuw aangelegd Engels landschapspark of kasteelpark. Je kunt hem volgen via de blauwe paaltjes of via de route van Butju. Veel plezier!